En hierbij is Rijwielhandel de Kroonpoort geopend. Kost het even wat moeite, maar uiteindelijk jouwt het lint de moer. En is de vernijde fietsenwinkel iepen. Pronkstik in het paan is deze oude kast. Het is een kast die rint al trouwens hele familie een lijfdraad, trouwens levensje hinnen. Deze kast die had mijn opa toen eens een keer kocht van een barbier, wie dat vroeger nog zag. En dan hier elke klant hier dan zijn eigen laatje, zijn verste klant, mijn handdoekje erin, mijn skeerschippen en een skeermesje erin. De kast wie een begrip in de stad en dus maken heel Bolzert hem zwargen over het lot van het stik antiek nij de braan. Iedereen vreeg mij om, is die kast nog, is die kast vergongen? Nou, wij toch zelf eigenlijk dat die kast vergongen wie. En wonder boven wonder is die kast nog bleven. Supermooi, supermooi. De kast waard al broek droeg heid en paken om kaartjes voor de fietsalversterrentocht uit te verkeerpjen. En zelfs zie hij verskaarte fietsaccessoires opslaan in het 22 laadjes. En ook de band van Bolzert konden de kast vinden. Dan kwam de band al bij me in de zaak rennen en dan zeggen ze mij net iets meer aan. Dan zeggen ze al gelijk naar laadje 22, want dan kregen ze altijd van oudsher al een snoepje uit. De kast had zijn ereplakje in de winkel meer dan verdienen. Want deze kast die kan nou nooit weer bij ons uit de familie natuurlijk.